Margriet de Schutter hier van jongs af aan een droom. Als shorttrack-reetriedster meedoen aan de Olympische Winterspelen in Vancouver. Haar enorme wilskracht brengt haar in de selectie en tegemoet met haar ploeggenoten wint ze een soort belangrijke wedstrijden. Maar krijgt voor de spelen valt ze uit, door blessures. Margriet komt in een mentale crisis te lanen. Maar dit verhaal voor Margriet een wedstrijd bij Omroep Friesland en kon ze daar een documentaire over maken. In deze ongewoon evenhartige film gaat Margriet op zoek naar haar wiere ik. De documentaire wordt kwartlien in Milaan op het internationale festival voor films en sport onderscheiden in de categorie Olympic Spirit, Olympic Values, maar de tweede prijs. De documentaire is eerder uitgestuurd op 4 februari 2012. Jij hebt een bouw van vroegere schaatsers. Als je wat een betere bouw had gehad, denk ik dat je daar veel beter in zou geslaagd zou zijn. Mag ik mooi diep zitten? Diep zitten! Heel veel doorzettingsvermogen. Altijd vrolijk, altijd optimistisch. De kop die erop zit is het verschrikkelijk goed voor een topsportster. Van jongs af aan heb ik geweten dat ik naar de Olympische Spelen wilde en dat ik daar alles voor over had. Op mijn 19e stond mijn droom vast. Vancouver. Als baby huilde jij heel veel. En heel veel. En na een half jaar kwam het er eigenlijk uit waarom dat jij zoveel huilde. Want toen openbaarde zich dauwworm, heette dat toen. Maar ja, een ander woord voor eczeem. En je had gewoon ongelooflijk veel jeuk. En het eczeem zat gewoon over heel jouw lichaam. Dat moet gewoon afschuwelijk voor jou geweest zijn. Maar jij bleef gewoon lachen. Ja, ik denk dat daar de basis ligt voor jouw enorm doorzettingsvermogen. En je wilskracht. Ik rijd hier op houtjes op de gracht rond de boerderij in Noord-Groningen waar wij wonen. Ik kan me herinneren dat ik altijd jeuk had en me vies voelde. Maar ik zag een oplossing. Als ik groot ben wil ik net zo goed kunnen schaatsen als Rientje Ritsma. Ik zal bekend worden en op tv komen. Want dan ben ik mooi. Net als Rientje. Mag ik mooi diep zitten? Gewoon diep blijven zitten. Alleen ietsje harder afzetten. Eén bocht. Diep zitten. Hou hem lang. Vooral op rechts. Blijf diep. Duw door. Diep zitten. Hou je kont laag. Leuk de bocht in. Blijf duwen. Hou je valbeweging. Laatste ronde. Tel hem door. Laatste ronde. Hup. Jij hebt heel veel blessures gehad. Je hebt ze allemaal weer overwonnen. Dat betreft ben je een verschrikkelijke vechter en mentaal verschrikkelijk sterk. Dus eigenlijk de kop die erop zit is het verschrikkelijk goed voor een topsportster. 12 jaar ben ik. Mijn ouders gaan scheiden. Ik vind het verschrikkelijk. Ik zoek troost in het trainen. Eindeloos trainen.
meedoen tijdens de Nederlandse kampioenschappen en ik word gevraagd voor Jong Oranje. Ik ben 17 jaar. Op de dag van mijn opa's verjaardag is mijn grootste fan overleden, mijn oma. Al mijn verdriet van de afgelopen jaren komt eruit. Hoe graag ik ook wil, het schaatsen gaat voor geen meter meer. Ook Margriet de Schutter uit Ulrum kwam niet verder dan de kwartfinale. Vorig jaar deed ze het nog heel erg goed bij het WK in Budapest. Maar nu is het niet veel meer. En dat komt mede doordat zij een ijzertekort had en waardoor ze veel minder kon trainen. Zij eindigde in de kwartfinale als 4e. Ja, dat doet je als moeder zijn. Ja, dat deed mij gewoon dat deed mij heel erg pijn. Om jou zo te zien vechten. Gewoon omdat je wist, ik kan het. En ja, door gezondheidsproblemen dat jouw lichaam gewoon eigenlijk niet wilde. Jij had een beperking, en zeker met je knie goed naar voren drukken. En bij het shorttrack is dat essentieel van belang dat je goed die knie naar voren kan drukken om diep te kunnen zitten. En jij had daar een beperking in, dus je moest eigenlijk vanuit nature al hoger gaan zitten, waardoor je dus eigenlijk minder strekking krijgt op een zijwaartse afzet. Waardoor je eigenlijk net iets minder lang contact houdt op het ijs, waardoor je ook minder snelheid kan creëren. Ik ben opgenomen in het nationale team en woon ruim 3 jaar met deze meiden in Heerenveen. We hebben dezelfde levensstijl en leven samen voor éénzelfde doel. 1 blik is voldoende om elkaar te begrijpen. Je ging maar door en je had gewoon heel veel tegenslag. En toch ging je gewoon echt heel positief. Nou ja, op het laatst misschien wel minder, maar je ging wel gewoon je trainingen doen en je bleef het doen. Maar het ergst vond ik het moment dat wij het hadden over het schaatsen en dat ik zei van... ja, maar Margriet, je moet echt dieper gaan zitten. Want anders dan ga je het gewoon echt niet halen. En dat jij toen zei van, ik kan het gewoon niet. En toen liet jij mij zien met je enkels hoe ver je kon. En toen dacht ik echt van, nou, dat niemand daar ooit naar gekeken heeft. Hoe kan je nou iemand zo... Ik bedoel, zij heeft elke training het doel, ik wil diep zitten. Maar ze kan het helemaal niet. Dat is toch gewoon niet eerlijk? Ten opzichte van jezelf niet. Dat is gewoon absoluut niet haalbaar. Dus elke training weer, doel niet gehaald. Hup, kruisje erdoor. Ja. Gedurende de behandelingen zag ik toch wel steeds meer een meisje dat toch wel een beetje gevangen zat in zijn eigen lichaam en haar eigen wereldje. Ten koste van alle pijn en dergelijke toch graag het eindpunt die je zelf hebt gesteld wilde bereiken. Nou, dit is genoeg mobiliteit om te lopen en te tennissen en dergelijke. Dus zo zou je helemaal niet opvallen. Alleen het probleem was dat je destijds heel graag wilde shorttrekken en dan moet je heel diep kunnen zitten. En daarvoor moet je je enkel toch heel wat meer kunnen buigen dan wat je nu doet. En dat heeft me wel heel erg verbaasd dat je daarvoor naar mij moet komen, naar Den Haag, om dat te laten constateren. Dat is natuurlijk een beetje raar als je verwacht dat je in een professionele setting in ieder geval van tevoren gescreend wordt. En niet alleen maar op wilskracht en op prestaties qua tijden, maar inderdaad van gaat het je makkelijk af om die tijden te bereiken of niet. En ik denk dat het probleem ligt in het feit dat in de sport altijd gekeken wordt naar snelheid en kracht. En voor mij het belangrijkste is gewoon de lenigheid. Dat is nog steeds het grote mancum eigenlijk van topsport. Dat alleen maar gekeken wordt naar inspanningsfysiologie, snelheid, kracht en verder lenigheid niet.
Ja, je hebt een bouw van de vroegere schaatsers. Vroeger werd heel veel gedaan op krachttraining en krachtig zijn en dus veel spiermassa creëren. Ja, jij hebt dus ook een lichaamsbouw dat je natuurlijk eigenlijk wat te zwaar bent geworden voor het mooie shorttrack. Een shorttracker moet dus nu mooi slank zijn, rank, wel krachtige spieren, maar niet enorme opgeblazen poten. Het moet heel erg lenig en flexibel zijn. Dat is uiteindelijk het mooie shorttracker. En jij was dan net iets te zwaar en iets te log voor. Maar die kop was verschrikkelijk goed. Vanmorgen heb ik een halve liter water gedronken voor het ontbijten, zodat mijn buik al vol zat en ik dus minder hoefde te eten. Hoe meer vetverbranding, hoe beter. Omdat je zo verschrikkelijk veel wilskracht had en sterk was, had ik het idee van nou, als ik haar nou probeer de beperkingen die er zijn, die niet aangeboren zijn, maar die ook een beetje verworven waren, die stukjes beperkingen, die kon ik jou weer teruggeven. Tenminste, dat was zo de bedoeling. En misschien was dat kleine beetje bewegingswinst genoeg om die prestaties zodanig te maken dat je inderdaad echt tot de top zou gaan behoren. Als jij een tegenslag hebt, of als het even niet goed gaat, dan wat ik al eerder zei, dan dat relativeringsvermogen heb jij, maar jij hebt een bepaalde kracht in jou, dat jij er dan juist voor de volle 200% tegenaan gaat en liefst voor 300%. Ja, dat kan dus ook weer een valkuil zijn. Je was echt helemaal kapot, stuk. Als je een moment had waarbij je niet geselecteerd was of geblesseerd raakte. Soms 2 weken in de put zitten en vervolgens toch terugkomen. Ik ben onverwachts ingezet voor de estafette. Maar mijn teamgenoten balen als een stekker als ze horen dat ik de kopvrouw moet vervangen. Jij werd ineens voor de finale een beetje opgeroepen. Jij was reserve voor de relay. Anita van Doorn had een blessure en die kon uiteindelijk meerijden. We waren zelfs geplaatst voor de finale en jij moest zo ineens uit het niets, 5 minuten voor de rit, kwam John naar jou toe en Margriet, jij moet rijden. Hoe jij eigenlijk boven jezelf uitsteeg in die rit was wel enorm. Daar hebben we natuurlijk ook naar zitten kijken van, nou, dat is wel heel speciaal dat iemand 5 minuten van tevoren krijgt te horen, die moet rijden. En die rijdt eigenlijk harder dan ze ooit hebben gedaan in welke training of wedstrijd dan ook. Geachte heer Smeets. Ik vind het ontzettend jammer dat shorttrack zo weinig in de media komt. En gelukkig is afgelopen seizoen meer aandacht aan besteed door de kranten. En dat was mede dankzij onze goede resultaten van het shorttracken. Mag ik je interrumperen? Het is niet netjes bij een dame. Zou het ook zo kunnen zijn dat je eerst goede resultaten moet halen en dat je dan goed in de media komt? Klopt, maar ik denk dat het een combinatie is van beide. Als je geen media-aandacht hebt, is het voor sponsoren ook minder aantrekkelijk om te sponsoren. En daardoor kunnen wij minder faciliteiten krijgen. En daardoor zullen de prestaties daar ook, Oké, ik snap je verhaal. Dat richt je natuurlijk niet alleen tot mij, maar dat doe je tot de hele Nederlandse pers. Dat klopt. Maar ik denk toch dat u toch wel een van de grotere... Een voortrekkersrol, zou je dat willen zeggen? Nou, u zegt het. Nog 1 jaar te gaan voor de Olympische Spelen in Vancouver. We staan op scherp. Waarom moet ik uitgerekend nu ziek worden? Terwijl ik me had moeten plaatsen voor de kwalificatiewedstrijden voor de Spelen.
Ik mis te veel wedstrijdervaring en word uit het team gezet. Ik heb behoefte aan troost. Ik wil naar mijn vader. Wat voor meisje was ik eigenlijk? Een heel lief meisje. Zachtaardig. Die zich voegt naar anderen, wat anderen leuk vinden. Daar had je wel plezier in, geloof ik, als anderen het naar de zin hadden. Lange baanschaatsen, dat vond ik voor jou leuker als shorttrack. Ja, ja, dat vond ik leuker. Ik vond jou meer een lange baanschaatsen. Dus ergens vond ik het wel jammer dat je shorttrack ging doen. En waarom vond je me meer een lange baanschaatser? Nou, past meer bij, vind ik. Ook fysiek. Ik denk dat het voor jou belangrijk was omdat er 2 aspecten speelden. Margriet vindt het leuk om het maximum uit zichzelf te halen. Maar wat Margriet ook leuk vindt, en dat weet jij, is om ook samen met andere mensen wat te doen. En ook om in een groep te functioneren. En shorttrack heeft natuurlijk ook een relay waarin je samen een prestatie moet brengen. En daarnaast ook dingen die je alleen moet doen als rijdster. Dat je zoveel aan het sporten was, dat vind ik wel goed. Maar ja, topsport, ja, dat vond ik voor jou ook niet zo goed. Nee? Want? Nou, ik vind... ja, dan moet je voorzichtig zijn dat je niet meer stress hebt als plezier. Als de ouders niet achter de keuze van een kind staan, dan lijkt me dat voor een sporter ook niet vol te houden. Heb jij er altijd achter gestaan? Ja. Dat kan ik echt voluit zeggen. Heb je nooit een moment gehad dat je dacht van, oh meisje, waar ben je nu mee bezig? Dat was meer de latere periode. Dat het echt gewoon helemaal niet meer lekker liep. Ja, toen heb ik wel eens gedacht vaak gedacht van, goh Margriet. Ik heb ook wel eens uitgesproken tegen andere ouders van, als Margriet stopt, dan gaat de vlag heel hoog in top. Maar dat was echt gewoon de laatste periode waarin je gewoon tegen heel veel tegenslagen aanliep. Als er geen vooruitgang werd geboekt, dan was er volgens mij niet zoveel plezier. Nee. De plezier had je eigenlijk alleen maar op het moment dat je vooruit komt, dat er weer een paar secondes af waren van de tijd of van de rondetijd of een PR had gereden. Kijk, dat waren zaken waar je graag melding van wilde maken. Maar nee, ik had niet het idee dat het nou zo'n verschrikkelijk plezierige periode was voor je. Nee. Ik weet nog dat je je verwonderde over het feit dat ik een keer op een gegeven moment zei aan je van, joh, heb nou eens plezier in het schaatsen. Ga nou eens een beetje op je gemakje lekker lopen swingen over het ijs. Kan jou het schelen allemaal hoe hard de anderen rijden. Maar probeer nou zelf het schaatsen weer leuk te vinden. Ik miste jou ook gewoon heel erg. En ik wilde juist voor jou horen van, nou meid, je bent goed bezig en ik geloof in je. Maar ja, dat hoorde ik niet. Nee. En ja, dat vond ik wel heel moeilijk. Ja, nou ja, dat komt ook omdat ik er niet zo achter stond. Achter deze sport. Maar nou, ik heb naar mijn idee altijd wel erop gewezen dat je bij je gevoel moet komen van wat voelt nou goed voor jou en dat moet je doen. En als het voor jou goed voelt, dan vind ik dat goed natuurlijk. Dus. Ja. Nou ja, tot op latere leeftijd dat ik zeg van, nou ja, de tijd van knikkeren is nu onderhand wel voorbij. Ik ga nu maar eens wat serieus doen. Ja, en juist toen had ik heel erg van jou nodig dat jij zei van, Margriet, ik geloof in je en haal er op dit moment alles uit wat er uitvalt te halen. Ja, misschien was het wel dat ik me buitengesloten voelde en dat je naar iedereen luisterde, maar niet naar mij. Dat komt ook van in shorttrack, vind ik, dat je de top toch nooit kon halen.
ja, dit raakt me wel als je dat zo zegt. Daar zijn we. Grootste afleiding ooit bij de winterspelen. Margriet de Schutter, jij had op dit moment misschien al wel in Vancouver moeten zijn voor de Olympische Winterspelen. Net niet gehaald. Nee, En helaas dan is niet. de grote vraag natuurlijk, er komen over 4 jaar weer Olympische Spelen. Ga jij nou weer 4 jaar alles aan de kant zetten om dat te halen? Nou, het belangrijkste is sowieso, vind ik, om gewoon de weg ernaartoe, naar je doel, gewoon heel erg te genieten. Dat Maar je dan niet... omzeil je mijn vraag een beetje. Klopt, maar toch wil ik dat even kwijt. Dat je dan niet denkt van... Ik draai om de vraag van Arie Boomsma heen, want ik merk dat het me te veel verdriet doet om antwoord te geven op zijn vraag. Vanmorgen zwaaide ik tijdens de training mijn schouder uit de kom. Mijn 5e blessure in 4 maanden tijd. Ik werd gek en kon mijn gevoelens maar moeilijk in bedwang houden. Ja. Voel jij ook een druk om dingen te winnen? Nou, als je me een jaar geleden zou zeggen... Het enige dat ik tijdens deze uitzending kan, is mijn gevoelens verstoppen achter een lach en een mooi praatje. Ik vind het leuk en ik ga er helemaal voor. Ja, gewoon super. Ik heb nog eens al mijn moed verzameld en doe mee aan de Nederlandse kampioenschappen. Niemand weet op dat moment dat ik mijn laatste rondjes aan het rijden ben. Maar ik des te meer. En ik denk dat het knokken jou karakteriseert, dat het terugkomen jou karakteriseert. Maar je hebt denk ik voortdurend op een soort afstand gezeten die je steeds weer kleiner maakte. En dan kwam de volgende tegenslag. En ik denk dat daar op een gegeven moment het gevoel ontstaat van oké, kan ik ze nog inhalen? En dan heb je een moment waarbij je bij jezelf denkt, nee. En misschien is het wel zo, maar dan moet ik er zoveel voor doen. En ook geluk hebben met mijn lijf dat me dat gaat lukken. Het moment dat je me vertelde dat je wilde stoppen, toen was je ook in je hoofd gestopt. En ik denk dat en het klonk opgelucht op dat moment. Van ik heb alles gedaan en ik ben daar trots op wat ik gedaan heb. En ik kom niet verder in de richting van wat ik wil. En ik zie ook geen kans meer om dat te doen. Ik heb er keihard voor gevochten, dus nu hou ik ermee op. En dat verloste jou gelijk ook van alle druk die je ook voelde. Van jezelf, van anderen. En daarmee was ook het plaatje eigenlijk rond. Ik heb gewoon die ruimte niet genomen toen. Om meer bij jou te zijn. Maar het was ook om jou niet omdat ik er anders over dacht. Om jou niet in een loyaliteitsconflict te brengen, zeg maar. Dan had je er nog weer een adviseur bij. Ik heb het niet als een hele negatieve periode gezien. Zelfs heel erg in tegendeel. Maar ik zag natuurlijk ook... Ik kan me dat van papa ook wel begrijpen. Want die stond er wat verder van af. En ja, ik denk als je het wat verder van af staat, bekijk je het ook van een heel andere manier. Ik zat natuurlijk in diezelfde flow als jou ook. Dus ik ging daar natuurlijk ook meer in mee. Ik was er ook dagelijks bij betrokken. Vroeger, als je eczeem had en dan kon je niet slapen, dan ging ik gewoon even bij je aan de rand van het bed zitten en dan legde ik mijn hand op jouw hand of waar je jeuk had dan. En dan binnen 2 minuten sliep je. Ja. Vooral achteraf, in het moment besef je dat niet zo, maar nu ik dat zo zeg, ja, denk ik dat je mijn hand misschien wel gemist hebt. Ja, dat was wel goed geweest, denk ik. Maar dat raakt me wel.
sla je denk ik spijker op zijn kop. Ja, ik besef nu ook dat ik je eigenlijk nog meer kwijtgeraakt ben als dat ik altijd al dacht. En hoe bedoel je dat? Nou, gewoon omdat ik je wel miste. Het was een eigenschap van mij. Van als het moeilijk gaat, dat ik dan uit contact ga. Dan trek ik me terug. Het is goed. Het voelt zo raar om te stoppen. Wat zal er met mijn lichaam gebeuren? Word ik te dik? Krijg ik een slap lijf? Doodeng vind ik het. Doe ik er wel goed aan? En hoe zullen anderen mij zien als ik niet meer het meisje ben dat schaatst? Zal mijn vriend me nog wel leuk vinden? Wat nou als ik door dit besluit helemaal verander? En wie ben ik eigenlijk zonder schaatsen? Toch weet ik diep in mijn hart dat mijn lichaam niet meer wil. De pijn wil ik niet meer. Nee, ik wil niet meer. Het grootste gemis is dat de bond zegt: Margriet doet niet meer mee, dus je zet een streep door je naam. Dat doet de bondscoach ook. Dat doet de medische staf ook. En daarna ben je ook niemand meer. Je hebt de sport niet meer, je hebt de aandacht niet meer, de pers niet meer. Dus er is wel degelijk zoiets als een zwart gat.